Wij kwamen samen in onze overvolle kerken om er het feest te vieren van het goddelijk licht. Er straalde vreugde af en rust van elk gezicht. En van de dagelijkse sleur was niets te merken. Terwijl wij zongen de vanouds vertrouwde zangen van stille nacht en van de herders op het veld, heeft een politieman op zijn bureau gemeld: in het park, daar heeft zich iemand opgehangen. Signalement, normaal postuur en gaaf van leden. Gewoon een mens als u en ik en iedereen. Misschien alleen maar onuitsprekelijk alleen. Zonder geloof aan God, aan engelen en vrede. Hij heeft misschien nog wel de klokken horen zingen. Hij heeft misschien nog wel een poosje stilgestaan toen hij de mensen door de heilige nacht zag gaan. Waren dat allemaal voor hem slechts vreemdelingen? Want in de wereld is maar weinig te bespeuren van de aanwezigheid van het koninkrijk van God. Waarom wordt Jezus steeds geboren in een grot? Terwijl wij zingen achter stijf gesloten deuren.